Wat roept het je nu? Wat zei politiepeersma? Ik zei dat hij je nu verroept. Wat een lieklucht. Wat dan, joh? Ik vreeg hoe het wie. Ja, maar goed, ja, les van de poeperij op de ene keer samen in poepen. Ja, Maar ik had er als medicijn van gekregen. Ja, zo. En ik krijg nog les van de regel. prachtverhaal. Maar weet mij om die? Oh, sorry. Ja. Ja, die gaan melding binnenkregen op het bureau van onregelmatigheden hier in het dorp. Signalement is een man in een blauw uniform. Ja, dat ja, wel zo. Oh ja? Echt wie? Ja, dat is een idioot toch? Dat ben je een krab. Goeiedag. Wat een rare van die politiepeersma. Misschien hij die weer aanhuren. Nou ja. Hey Piet, wat is je gebeurd, jongen? Was je stond er ook griezelig slecht uit. We zijn wat een feestfest. Nou, nergens mij voor, ja. Blauw. Ja. Ja, dat was ook een keer doen. Precies. Hoi, Piebe. Hoi, Piebe. Poeie, dat is een mooi mokkeltje. Om op te fretten, vind je, jongen? Ja, nou, Piebe, ga je. Piebe. Fryske. Omkool! Tabé! En waarom komen we nou? Hey! Wie is dat? Oh, dat is die lekkere vent. Hoi, met je. Wat rook je nu voor? Nou, goedemiddag. Ik was net thee aan het zetten. Misschien ook een kopje. Nou, mijn hoort uit te kijken op thee, maar dan maar hier. Prachtige winter. Vooral daar rond, hè. Mooi stekje. Ik weet ook in de buurt. Moest even bij de kerk hier huis voor een pakje. Oh ja, dat is van mijn vader, dat is de dominee. Juist. Ja, echt zo'n man van de oude stempel. Hè. Alsjeblieft. Ja, dank Oh, dit is de post. Ja, dat is van mijn vader. Alle aandacht aan mijn vader. Nou, ik geef het hem wel. Dat is misschien een rondleiding. Nou, ja. Moest eigenlijk eens even verder, maar... Bijzonder. Wel post, maar geen postbode. Zal mijn dochter eens even opzoeken. Zo, nou, mooi smoekwerkje. Groet naar die uit. Tabé. Mooi. Lief, ik ben thuis. Met boom. Hey, wat roept dit je duiven? Ah, dat best. Piebe, best er eindelijk. Waar komt wij, Piebe? Mijn niet zit al net lang op vuur. Ja, nou, dat zal ik je vertellen. Het ben hartstikke druk op een route. En wat is dat? Wat zit er op die broek, Piebe? Wat is dat? Ja, die witte vlakken. Ik ben van de dochter van de dominee uit Holland. Die zoekt me wat chillen en dat op mijn knibbels zijn ze hatse, vlatse, hatse, vlatse, hatse, vlatse, hatse, vlatse, hatse, hartstikke lekker. En ze komt maar troeden. Hatse, vlatse, hatse, vlatse, hatse, vlatse, hatse, vlatse, hatse, vlatse, hatse, vlatse, ja. Ja, nou, zo wat. Piebe, de hatsen die slobberen. Maar is het Herbie Bleur dan? Nou, nee, ze komt maar troeden. Hartstikke snel, ja. Zo. Oh. Nou, mooi kleed. Ik moest maar even naar de kroeg, naar mijn maten. Dan ben Maak niet op, nee. Kom hier even in. Ja, dat was die. Huh?